Bonjour à tout le monde. D'abord, je suis très Goeiedag iedereen. Ik weet niet goed waarom, maar ik ben heel blij en ontroerd dat ik hier vandaag aanwezig ben. Ik zie hier bekende gezichten. Mijn vader, wat voor mij heel belangrijk is, Paul Sobol, die ik al lang ken en met wie ik in het verleden ook al heb gewerkt. We zijn elkaar onlangs terug tegengekomen. Ik heb over deze eerste generatie veel boeken gelezen, dat van mijn vader, dat van Paul Sobol. Het heeft mijn werk veel gevoed. Vandaag zal ik u vertellen over het proces van de creatie van het boek, meer dan over het verhaal zelf. Ik wil immers niets verklappen, maar het heeft wel een happy ending. De voorbereiding nam me veel tijd in. Als kind al tekende ik familiefoto's over en wist ik dat ik tekenaar wilde worden. Ik kopieerde de striphelden. Voor ik Robbedoes kon lezen, bekeek ik de plaatjes. Ik ben een beetje zoals Obelix er eigenlijk ingevallen toen ik klein was. Ik ben geboren in België in 1954 en groeide op in de gouden jaren van de Frans-Belgische strip. Ik voelde me met al die tekeningen die ik ondertekende, overtekende, dat het duidelijk was dat ik later tekenaar zou worden. Ik wist echter niet dat mijn vader dit ook wilde. Ik heb eigenlijk zijn genen en ik wist het niet. Zijn genen zijn niet in Duitsland of Polen gebleven. Ze zijn met hem meer naar België gekomen. Thuis hadden we enkele familiealbums. Na de oorlog kon mijn vader maar een paar foto's van zijn familie redden. Van mijn moeder was alles er nog, omdat haar familie gevlucht was naar Zwitserland. Ik weet niet wat me ertoe aanzette, maar ik kopieerde mijn zusje, mezelf, mijn vader, mijn grote zus, mijn pasgeboren zusje. Door het overtekenen van die foto's probeerde ik ons verhaal te vertellen, maar ik kende het verhaal eigenlijk niet. Heel deze inzet is een poging om die tweede generatie, waartoe ik behoor, te kunnen begrijpen. De meeste kinderen van deze generatie leven in Israël. Ze zijn voor, na, tijdens de oorlog gevlucht. En iedereen van mijn generatie is nu 50, 60 jaar oud. Ze leiden in het land, Israël, verschillende beroepen. Dikwijls in het domein van de creatie. In het Hebreeuws noemen we onszelf Dosheni, tweede generatie. Niemand weet echter wat dit echt betekent. Ik vroeg me af wat mijn generatie eigenlijk is, hoe ik mezelf kan definiëren. Wat kenmerkt mijn Jood zijn? Er zijn verschillende manieren om Jood te zijn. Ik ben ongelovig, niet praktiserend, maar wel traditioneel. Ik vier de verschillende feesten. Ik heb eigenlijk de feesten geleerd door mijn kinderen in Israël. Wij gaan zo goed als niet naar die synagoge. Ik begrijp niet wat men daar zegt. Ik ken geen Hebreeuws. Er zijn dus gelovige, praktiserende Joden in verschillende gradaties. Ik hoor bij de atheïstische of seculaire groep. Ik geloof niet in God, en toch ben ik Jood. Ik zoek dus ergens naar de wortels van mijn Jood zijn. Ze zitten in de Holocaust van mijn vader.
Ze gaan niet terug tot aan de vernietiging van de tempel in het respect voor de cultus en het geloof in God. Ze zitten elders. Zoals voor veel overlevenden was het voor mijn vader onmogelijk om te vertellen over zijn verhaal. Ik wist dat ik hoorde bij de groep Joden die voorbestemd was voor de vernietiging. Maar ik kende het eigenlijke, echte verhaal niet. Anderzijds heb ik beslist om me in Israël te vestigen. Dus ben ik ook een Zionistische Jood. Ruw gezegd leeft de helft van de Joden buiten en de andere helft in Israël. Je kan Jood, gelovig, praktiserend, antizionistisch zijn. Er zijn veel soorten Joden, vooral orthodoxe in Israël, die de staat Israël niet erkennen. Zij redeneren dat als iedereen niet religieus is en gelovig is, zal de Messias niet terugkomen. En Israël zal niet bestaan. Ik wil het niet hebben over de Joodse oorlogen. We zouden er een week kunnen over praten voor we aan het tweede hoofdstuk zitten. Toch ben ik naar Israël vertrokken. Ik was in België lid van een vereniging van jonge socialistische Joden, Hachomer. Daar heb ik het bestaan van Israël ontdekt. Thuis kreeg ik geen zionistische opvoeding. Dat gebeurde in de vereniging, waar ik allemaal generatiegenoten ontmoette. Dat weet ik nu ik mijn boek geschreven heb. Nu ik reacties krijg van vrienden uit mijn jeugd, besef ik dat we generatiegenoten zijn. Allemaal kinderen van die tweede generaties, waar we eigenlijk nooit over gesproken hebben. Wij waren gewoon bezig jong te zijn, genieten van het leven, denken aan de toekomst, zonder eigenlijk het verhaal van onze ouders te kennen. Zoals u weet, sprak men in de jaren 1985 ook niet echt over deze periode. Er hebben toch een paar belangrijke historische evenementen plaatsgevonden en er zijn enkele grote werken verschenen, Shoah van Claude Lanzmann, Maus van Spiegelman, Klarsfeld, Raoul Hilberg. Er bestond eigenlijk een hele nieuwe literatuur. Men ging op een bepaalde manier kijken naar dit nabije verleden. Dit is laat begonnen. In 1945 las niemand Is dit een mens van Primo Levi. Niemand was erin geïnteresseerd. Men wilde de wereld van morgen opbouwen en de donkere bladzijde omdraaien. Men dacht dat de zwarte vlek was uitgewist met de processen van Nuremberg. Maar zo gaat het niet, zo werken trauma's niet. Je kan ze niet weggommen. In de domeinen van de literatuur, het onderzoek, de cinema, het theater ook, werd erover geschreven. Je kan al dan niet houden van tv-series zoals Holocaust, of films van La Vita è Bella, Schindler's List, of nog van La Rafle du Veldiv. Eigenlijk heeft dit allemaal niet veel belang. Dat telt niet. Wat telt, is dat de cinematografische wereld zich vult met ongelooflijk veel films, televisieseries, drama's, documentaires. Zo is er bijvoorbeeld Modus Operandi. De film dateert van ongeveer 10 jaar geleden en vertelt over de Shoah in België. De eerste generatie is stilaan aan het verdwijnen en wil zoveel mogelijk getuigenissen achterlaten en de tweede generatie wil deze zoveel mogelijk verzamelen. Het is noodzakelijk om deze bladzijde uit de geschiedenis echt te gaan neerschrijven. Ik was volwassen in een tijd waarin de Shoah sterk aanwezig was, maar in mijn kindertijd bestond dit helemaal niet.
Tot wanneer ik 19,5 jaar oud was, werd in de klas nooit gesproken over de Shoah. Er bestonden geen stripverhalen over. Mijn kennis over de geschiedenis komt uit stripverhalen, niet van school. Ik heb eigenlijk alles geleerd van de verhalen in Robbedoes. Wanneer ik met mijn vrouw, die Frans is eigenlijk, naar de Franse tv kijk, ken ik dankzij Robbedoes de antwoorden bij Question pour un champion. Dat was eigenlijk mijn historische cultuur. Ook in Kuifje bijvoorbeeld kwam veel geschiedenis aan bod. Er was Alex, de onversaagde, vertelde veel verhalen over de oudheid. En ook in Asterix van Goscinny was eigenlijk heel sterk en stevig gedocumenteerd. In Asterix en de Olympische Spelen heeft hij het oude glorieuze Athene van de Olympische Spelen geconstrueerd, niet het vernielde en bankroete Athene van vandaag. De strip werd voor mij het middelbuitstek om mij uit te drukken. Ik geloof dat een mens beelden en verhalen nodig heeft. Dat is de reden waarom men grootschilderingen terugvindt in Lascaux en Altamira. Stond, gingen enkele mensen jagen, andere mensen looiden de huiden, anderen zorgden voor de barbecue en nog anderen tekenden en vertelden verhalen. Zoals ik. Ik kan niet jagen, ik kan wel een beetje barbecue doen, maar eigenlijk kan ik beter tekenen. Ik heb altijd verhalen willen vertellen. Dus probeerde ik het al toen ik een klein jongetje was. In mijn persoonlijk en familiaal verhaal verliet ik het huis en trok naar Israël. Il y a des enfants qui quittent la maison à un certain âge. Aujourd'hui, il y a des parents qui se lamentent parce que leur gosse de 33 ans revient habiter avec eux. Non, moi j'ai quitté la maison. Ik vertrok om mijn eigen leven te gaan leiden toen ik 19 jaar was. Par ma jeunesse, en ayant découvert Israël, j'ai senti en arrivant là-bas comme touriste à l'âge de 15 ans. Als 20-jarige voelde ik mij eigenlijk een toerist toen ik hier aankwam. Ik werkte 6 weken met leeftijdsgenoten uit Luik, Antwerpen en Brussel in een kibbutz. 3 weken werken, 3 weken vakantie. En toen heb ik eigenlijk gevoeld dat mijn wortels daar lagen. Soms vraagt men mij waarom ik België heb verlaten. Maar mijn antwoord is, ik heb België niet verlaten, ik ben Belg gebleven. Het bewijs eigenlijk is dit boek. Dit is eigenlijk het grootste bewijs van Belgitude. Ik blijf altijd van België houden. Ik ben dol op mosselen, frieten, chocolade en bier. Ik heb in België ook nooit geleden onder antisemitisme. Ik was altijd de enige Jood op school of in mijn klas. Ik ben geboren in Seraing-sur-Meuse. Dat is eigenlijk nog stukken erger dan Luik. En daar bestond natuurlijk geen grote Joodse gemeenschap. Als er al een andere Jood op school zat, dan wist ik het niet. Ik voelde wel dat ik door dat andere familiale verleden, door de oorlogsgeschiedenis van mijn volk, verschilde van mijn klasgenoten. Zij volgden catechese, ik speelde voetbal. Zij deden hun communie om 12 jaar. Ik brandde van verlangen om een wit kleed te dragen en een hostie te proeven. Maar ik mocht de kerk niet in. Dus ik wachtte buiten. Ze toonden foto's met hun wit kleed en hun monnikskap. Ze toonden mij hun Nieuwe Testament en hun hostie. En ik was, ja, eigenlijk een beetje jaloers. Ik deed mijn bar mitzwa, maar ik heb niks begrepen van de ceremonie.
De Hebreeuwse en Jiddische tekst heb ik van buiten geleerd, maar mijn judaïsme was eigenlijk heel vaag. Ik voelde me nooit anders op school. Gewoon omdat mijn ouders een ander geloof aanhingen. Ik was een gezellig, joviaal kind. Ik speelde voetbal, ik voelde me goed in mijn vel. Maar als 15-jarige bezocht ik die eerste keer Israël. En op die leeftijd begon ik echt na te denken. Ik voelde dat dit de grond van mijn voorouders was. Niemand heeft mij dat aangepraat. In feite is Polen het echte land van mijn voorouders. De ouders van mijn vader zijn er geboren, maar thuis was Polen van de kaart geveegd. Mijn vader spreekt geen Pools. Hij haat Polen en hij noemt de Polen meer antisemitisch dan de Duitsers. Ik voel me dus niet Pools. Ik heb enkel een Poolse naam. Mijn wortels lagen dus duidelijk niet in Polen. In België was ik de eerste in België geboren Belgische Kiska. Ik voelde me goed, want al die vragen heb ik me als kind nooit gesteld. Toen ik in Israël voor aankwam, die eerste keer voelde ik iets. Moeilijk uit te leggen, een beetje zoals liefde. Waarom vertel ik u dat? Eerst en vooral, dan moet u me straks de vragen niet stellen. Maar ik had problemen. En het leven was eigenlijk ingewikkelder dan wat ik dacht. Blijkbaar was die onbezorgde jeugd gemarkeerd door iets waaraan ik door die afstand en met de jaren vorm kon geven. Maar ik kon het nog niet echt analyseren. Si on m'avait posé la question à l'âge de 20 ans, ou à l'âge de 25 ans, ou à l'âge de 35 ans, est-ce que je suis un enfant de la deuxième génération? Tot mijn 35ste zelfs zou ik uit de lucht gevallen zijn als men mij vroeg of ik een kind van de tweede generatie was. Ik dacht dat het ging, maar het ging niet. Iets woog op me. Aan de oorsprong van dit boek ligt een tweede, heel belangrijk familietrauma. De zelfmoord van mijn kleine broertje in 1988. Vanaf dat moment begon ik aan introspectie te doen, om het onheil te begrijpen. Waarom gebeurde dit? Van waar kwam dit? Waarom was mijn familie zo slecht weggelegd voor het leven? À l'époque, ça s'est passé en 1988, j'avais 34 ans. Ik was 34 en ik was helemaal in shock. En ik bezat nog niet de afstand om het echt te analyseren.